Wie het jarenlang de domino-mosk die het waar flink wat media-omtinken en commoties zwargen, nou is het de Astro-moes. Het begint al hier eind december, dan houdt de politie 2 miljoen die de moes met een vuurpilk de loft in zitten wollen. Het bisje hoe leeft het avontuur wel, maar zal het lang omlet net helje. Het Natuurmuseum had de Astro-moes nou kregen. Doel is om hem zin te letten aan het publiek, maar het smiet doet nota vooral een soort publiciteit op. Dat is verwonderlijk veel, verbazingwekkend veel. Het is vanuit de hele wereld. Ik had net de Poolse radio, heb ik een interview voor mogen doen. Er staan ergens in een krant in Venezuela, geloof ik. Het gaat echt de wereld over zelfs. Ja. En natuurlijk Nederland. We hebben kinderprogramma's gehad, de Telegraaf, de Leeuwardenkrant natuurlijk. Het gaat maar door. De moes waar Vline Moine kocht bij een bistwinkel in Burgum. 2 maljes zeiden dat de moes fretten wie voor haar een slang. Bij de bistwinkel is de moes nog hield het gesprek van de dag. Reden voor verkeerster Birgit Aldemeijer om de moes in zijn onderkom op te zieken. Ja, prachtig. Dat plekje verdient hij. Heel mooi. Ja, toch wel nu weer dit, hè? Ja, wel raar hoor. Ja, maar het is gewoon precies de oude muis. Ja, het is wel een heel vreemd idee. Ja, maar hij staat er prachtig bij. Er zijn natuurlijk duizenden muisjes in Friesland en die gaan we niet allemaal bewaren. Maar dit muisje heeft een verhaal met zich meegekregen. De andere kant is natuurlijk dat er ook een boodschap achter zit. En daarom staat er een uitgebreide tekst bij. We krijgen veel jongeren op bezoek in het museum. Dus je kan er ook wat mee vertellen van dit is nou niet de manier waarop je met dieren moet omgaan.